Ja, ik produceer en maak clips natuurlijk voor andere artiesten. Zoals onder andere Sylvia Zwaard, Sean Enter en zo. Ja, is het nog wel te mixen? Zelf een carrière en zoveel bezig zijn met andere artiesten? Ja, nou, het wordt steeds moeilijker, maar nee, het wil wel. Ja. Het is leuk. Ja. Want ik bedoel, als je alleen met jezelf bezig bent, dan wordt het saai eigenlijk. En zo snel ben je ook met andere artiesten bezig. En dan kan je toch ook zien, wat doen die? En die komen weer met ideeën en weet ik veel wat. Dus dat brengt ook weer een stukje extra voor onszelf. Hoe komen ze met jullie in contact? Nou, ze kunnen gewoon even kijken op onze website. Er staan wat telefoonnummers op en mailadressen en weet ik veel wat. Dus dat is altijd wel makkelijk te vinden, hoor. Want er kan er nog wel eentje bij. Jawel hoor, jawel. Nou, wij hebben wel graag mensen die een beetje leuk zingen en die zelf ideeën hebben enzovoorts. Dat is hartstikke leuk. Ja. Eigenlijk mensen die wat gaan doen met hun product. Dus die niet een singeltje maken en dan tussen de schuifdeuren en aan de buurvrouw laten horen en dan in de kast leggen. Maar mensen die echt ook een beetje de markt op gaan, bij de radio's langs. En dan is het hartstikke leuk, want dan zie je er ook wat van terug.